Welkom bij het PC Café. Ja, Juster ziet me nog met de paraplu op en de ranjo's om te zien uit Windepertour van de 162e editie van de PC. En nou, een dag later zit het Windepertour hier bij u in de studio. Koning Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, Daniel Isiger en kidshistoricus Jan Braaksma. Ja, heren, het is al voor de zoveelste keer eigenlijk hè, dat wij hier staan zitten. Van de derde keer in deze formatie winnen je hem de PC. Als we nou waarom zeggen, wat is nou het mooiste moment van Juster, van Jim? Ja, het mooiste moment bloot de laatste slag, denk ik. Het moment dat je echt die PC hebt. Maar hoe de hele dag binnen natuurlijk meerdere mooie momenten. Maar op dat moment weet je net dat het een mooi moment wordt. Nee. Dan mag je het meest van winnen. Ja, precies. Maar ik vond dat wij in één keer weer rondkwamen, het zien Bouke in de hele finale, vond ik een heel mooi moment. Dat het echt begon te draaien. Dat het kantelmoment eigenlijk. Het kantelmoment, dat we naar het perk stapten, dat we zo begonnen te slaan en dat we toch in een poep en een skate zeg maar omdraaien. En dat we dan uiteindelijk die partij zo afsluiten en in de finale we zo beginnen. Dat had ik een lekker gevoel. Ja, Bouke zult ik even oorzoek denken. Wat is voor jou het mooiste moment, Daniel? Nou ja, wij tegen het al hier. De laatste slag is gewoon het mooiste moment, vind ik zelf. Want ja, je hebt toch weer iets gewonnen, maar teken. Nou, hè, je scout is weer goed, alles is weer goed. En je kunt hem als je trein keert en dan weer de PC. Dat is gewoon machtig om dan, dat je dan bij elkaar weer in de Ermen springen en dat je de PC moet hebben. Ja. Dat vind ik het mooiste moment. En Juster is dan altijd de huldiging hè? En die wordt dan traditioneel gehouden in het plak van de koning, Gert-Anne in Mantrum. En ik heb begrepen dat hij vrij koninklijk gedroegen, hè? Ik ga me vrij rustig houden. Ja? Ja. Nou, gelukkig hebben we er beelden van. Laten we even zien. Ja. Deze nacht is alles waar de vader naar verwacht. Het is een nacht die maar alleen in de film ziet. Ja, de Azen. Ik was gewoon geen fan. We hadden Azen nog volle meer, hè? Nog volle meer. Hey jongens, eventjes het uitroepen van de koning is altijd weer een spannend moment. En je wist het zelf eigenlijk ook net, hè? Waar het weer zo. Nee, ik vond dat Daan eigenlijk de hele dag vrij degelijk wie. Hij sloeg goed op. Hij maakt het paard achterin, maakt het heel goed skin. En teken weer heel goed. En met name mijn eerste wanlopen vond ik zelf wat minder. Maar ja, de koningscommissie had al besloten dat ik dan koning werd. Maar ja. Ja. Jan, waar let de koningscommissie altijd op? Nou, dat weet ik net, want wij zijn net vaak in en dit keer wie ik het ik net maar de koningscommissie, want ik heb er oors naar zitten te zien. Alle drie jongens zijn hartstikke goed, daar hoeven we net een moeilijk goed te doen. Ik hier wel orenpunten verhouding in houden, zo'n size 5, dat we dichter bij de wereld komen, want nu wie erin dus maar 8 punten, dat we 2 keer 3 en 1 keer 2. En dan is er in maar 1 keer 3 en 2 keer in. En ja, stop even, want de cijfers die rollen in de tafel. Nou, 18 waar wie dan in die eigen de koning? Daniel Isiger wie de koning wist. Okay. Dit we even zien dan uit het uitroepen van de koning van de vastzitten Johannes Wester. De koning van deze 162e PC, Gert-Anne van der Bos. En ik zei de puntenverdeling herkennen. Gert-Anne van der Bos heeft 8 punten gekregen van de commissie. Daniel heeft er 5 gekregen en Teke Triemstra die heeft er ook 4 gekregen. Ja, dat is echt wel mooi, want even, dan knikte ik een paar keer naar Daan, hè, van Do. Dan wil je het echt net verwachten. Nee, ik had het echt niet verwacht. Ik dacht dat Daan koning zou worden, want hij weer de hele dag deel, dus ik denk dat hij de meeste punten maken had. Ja, mijn finale wie op zich wel redelijk en had ik wel lekker opslaan, maar ik had net al koning zou worden. Nee. Daniel? Nou ja, zijn finale wie meer dan redelijk trouwens. En ja, ik voel hem al de hele dag vond ik hem eigenlijk wel goed opslaan. Dat markeerde net een heel soort hoorn. Het is een stukje gevoel denk ik wat hij dan heeft. Dat er misschien hier en daar misschien iets net goed die in heeft, maar ik ken hem er net te betrapen. Ik viel niet meer lekker. Ik bedoel, mijn vermeenstroen roem goed, weinig fouten volgens mij. En achterin, ja, heb ik wel eens wat beter was ik het idee. Maar dat ging ik, nou ja, daar hiek ik wel voldoende. Ja. Maar goed, het gaat altijd om de winst. Hè? Dat is altijd voor het belangrijkste. Dit is dan het toetje natuurlijk, hè? De koningsbal. Tot een beetje zeer of valt dat, is het net helemaal niet het geval? Absoluut niet. Ik ben altijd, als we winnen, ben ik graag met de koning. Ja. Hey jongens, want ik heb de kranten van de morgen hier en superlatieven die zitten werkelijk te kwad. Hè? Je moet de deel zetten als het beste parcours misschien wel in de historie. Hier staat het eigenlijk, Jan, zoals je vriend,
verwachten? Nou, ik verwacht wel dat het sowieso dat teken van Volker van der Wijk kwam. Dat dit parcours dus zat naar zee een enorme boost krijgen zou. Maar ze begonnen maar verlies, toch? Ja, ze begonnen met verlies op 26 juni 2010. Ik vier het nooit weer. Ze kwamen weer voor het eerst in die Belgium. Nou, en we zeiden naar de scherm wat dit soort worden. Nou, en toen kwam het even mis, want de koning van Juster, die weer toen even net in kennelijke vorm. Dat hier ik een oorzaak heb, wie volgens mij de dag jeder weer de Jedi was. Nou ja, wat word je dan? En, dus de man weet alles, hè? De man vier weken ligt eigenlijk Pieter Bakker. Nou, dat kon je in principe dus net verliezen. Maar ze verleren toch. Ik weet nog, wat teken kreeg jouw band, hij sloeg in je boppen. Hij sloeg twakker kwijt en hij sloeg in je keert voorbij. Dus die koeren feitelijk net zo vol omdwan. Ik jij die man naar zee, net hoe teken praten. Ja? Nou, dat hebben we dus ik net in. En dan in Heerenveen, ja, dan komt de eerste victorie hè, op die Vreeds. Ze komen maar 4 wisselijke sidefjouwer achter. Hendrik Kootsen met opslaan. En die mist twakker het perk. Nou, daar begint de victorie. En dan komt Haas en in totaal zijn ze dan 55 keer winnen. Juster speelden ze hun 70ste finale. 70ste finale uit 104 partijen. Dus daar wonnen ze de 54 van en daar verleren ze de 50 van. En zie je dus 27 keer de bietenbeeld op, daarvan 14 keer. Jan, zoveel informatie. Ben er ook dingen die je toch net wist? Nou, dan een heleboel. Oh, gelukkig. Hey jongens, want elke niet is fit. Zo goed als fit. Je hebt hier natuurlijk een geweldig lotting. Ik kwam ook door de stewardlotting. Wat vind je hem daar eigenlijk van, die stewardlotting? Ik vind het een goed ding. Het is, je moet zeggen dat wij de beste parcours komen. Dan heb je natuurlijk wel een keuze gelaten als je ooit krijgen. Nou ben er ook mensen die zeggen van als je de PC winnen willen, dan moet je gewoon op elk moment van de dag winnen gewoon van welk parcours dan ook. Ja, dus ik zei ja. Maar ik denk dat het mooiste is, zoals ik net voor niks bij de wereldkampioenschappen voetbal en bij het tennis, dat de beste een kop als letter in het toernooi inkomen. Dan bedoel het toernooi ook leuker. Als je op 1 en 2 direct in het eerste steenstrallatie. Dan zit het veld helemaal vol, denk ik. En daarna dan gaat die naar de bocht daar, om vervolgens om 3 uur weer te komen. Maar nou kun je misschien eerst de omloop van schriftelijk horen, man. Dat weet je nooit. Dat zou kunnen, maar bij tennis is dat vooral zo. Dat is juist eigenlijk nooit een verrassing in de eerste ronde. Wist je wat bij mij is, Daniel? Deels. Ik vind een vrije lotting vind ik dat hebben. Hè? En dan zorg ik eigenlijk wat meer naar de eerste klaspartouren. Die dan voor een prijs kennis is, maar het zij het redden of 12 eerste natuurlijk. Het is maar krijgt niet wat voor blokjes er dan komen. Nou ben ze er wist van dat ze maar een top hoofdklasse parcours inzitten. Dus dan zal het voor die parcours heel lastig worden. Ja, en dat is eigenlijk wel een beetje de charme. Hè? Hetzelfde met het Engels bekertoernooi. Het is mooi dat elke niet gewoon misschien wel de PC winnen kunnen. Even wat oors. Hoe vaak is Ondij de vraag gesteld van hoe is het met die blessure? Dat ga ik net bijhouden. Nee. Heel vaak? Ja? Ja, daar wordt een heel soort op praten. En dat is vanaf het moment dat ik opereer. Ja, vorig jaar al trouwens om me gang. En dat dit hier alleen maar meer wordt, denk ik, ja. Oké, nou gelukkig is die blessure neert in het paard. In dat geval net Juster. Dit we even zien naar de beelden die erbij hebben. Eerst die revalidatie en dan uiteindelijk de victorie. Oké. Teken Triemstra, die je kind absoluut net verder op zien in de PC. Nou, ik heb heel veel serie, heel veel pijn doet. Qua keert zijn ze uit verloren hier. Van het doel van Gert-Anna van der Bos en Sijs Fjouwer. Brengt Jelle Adema de bal. Boeten Jelle Adema, Hendrik Bouwens en Hillebrand Visser. Verliezen van Gert-Anna van der Bos tegen Triemstra Daniel Liesiger. Even een kwarte medische update. Hoe gaat het? Goed. Heel kwart, hè? En Boeten het werken. Maar Gert deze partij als een nachtkeer ziet. Ik heb het gevoel dat het parcours van Gert-Anna van der Bos zijn Fjouwerman stiert te keert. Dat ben de treien van in het geel en het volslaande publiek zowat.
Want het weer skierspul van het parcours van Bouke Triemstra. En nou had het parcours van Gert-Anne van der Bos even gezien een kwarte tijd wat terugzet. Ze binnen waarom komt dat spul in de liek. Wil dat je met Jerry er nou een Dylan rent de bal bobbeslacht. En dan mooi 6-12 weer onder Dylan brengt van Siepertour. Dit het publiek er weer achter staan. En dat is natuurlijk de regen keertje voor sokken van Gert-Anne van der Bos. Oh, hij brengt een boeten. Hij brengt een boeten. En daarmee is het fjouwer om het klaar voor het parcours van Bouke Triemstra, Dylan Drent. Even praten, moest je trainen? Ja, dat is fjouwer zelf. Ja. Ja, dat is weer. Wel zag het weer heel hut. Ja, jongen, het weer van die flamman. Daarmee komen ze op 6-12. Brengt de bal tussenin. Tegen Triemstra. Ja, hij slaat hem het bobbel in. Hè. Tegen Triemstra bluft zijn broer op. Toch die grauwe keers te pakken. En daarmee nooit de finale dat er in 4 om een fjouwer en 6 fjouwer is het Wetterlo van Bouke Triemstra, Dylan Drent en Patrick Scheepstra. Ik scoor mezelf erbij. Mooi Peter de coach en het begint op een gegeven moment erin. Ik raad ze zien en dan is juist dat we vertrouwen krijgen. Tegenslag alles wat hij krijgt. Prachtig omloop. Dat zegt Daniel ook maar Gits hoe het berg in. En daarmee is de 162e PC en prooi worden van het parcours. Gert-Anne van der Bos, Daniel Iziger en tegen Triemstra. Ja, teken, die scouter, het wordt nooit weer 100%? Ja, dat weet ik niet. Ik denk, wat ik van jaren 7 heb, dat het inderdaad al die wel een punt bloot wat meer rondag behoeft. Dus ik moet nou het meer rekken. 80%? Nee. Je zag in die partij Tim Bouke niet, toen wie ik ervoor heel goed losmaken door mijn visio van uit Naden, door Rob Tamminga. En daarvoor trouwens ik prima terug aan op King, maar van 0 van wacht visio die er heel dag mooi wie. Maar Rob Tamminga, daar ben ik van mijn blessure toen ik er kom ben. En voor de operatie, na de operatie ben ik er altijd bij geweest. Maar op hoeveel procent is het nou dan ongeveer? En toen die me losmaken hier, zie ik gewoon op 100%. Gewoon 100%? Nee, toen kon ik wel volledig koek slaan. De eerste omloop heb ik nog iets les van Steven giet, maar de hele finale wie gewoon 100%. Ja, dan heeft hij die wel eens zwaar gemaakt, hoe de fysieke gesteldheid van die maat? Nou, in het begin van het seizoen gingen we op trainingskamp in Hardegeer bij Bierzicht. En toen had ik wel toch van ik weet net. Maar ja, we gingen wel steld, de eerste cyclus. Sowieso van het hele hier. Maar de eerste cyclus hier 4 partijen. Of zo, dus dan zo niet in principe de tweede cyclus altijd dan wel los kunnen. Mocht dan goed komen met zijn schouder. Maar dan heb je hem wel een uittocht? Absoluut. Hey, ja, ik zeker niet. Ja. En dat is heel moeilijk. Voor u is het moeilijk, voor teken is het moeilijk. En hier zeg je van sorry teken, maar wij kiezen voor uzelf. Nee, maar op zo'n moment hier dat zelf ook wel jongen van jongens, het wordt van dieren. Absoluut. Ja. Het is ook net zo dat we de Macitwaan of zo hebben. Hè? Het teken is er gewoon ook bij die gesprekken. Het teken is er zelf ook van. Zodra er maar een beetje een kink in de kabel is, maar zijn schouder, weet ik veel wat, dat wist ze zelf ook. Dan, wij zien het net te wachten op nog zo'n IR, zeg maar. Nee. Maar ik hier aan het begin van het seizoen, dus eerst gaande het trainingsproces, eerst gewoon dat... dat zie ik gewoon een geweldige progressie in teken. Hij koest steeds meer. En dat zul je eigenlijk in het seizoen dat wij weer omkomen. Hij ging gewoon steeds meer. En zat hij nou is hij volgens mij gewoon fit. Ja, want elke PC heeft natuurlijk zijn verhaal. Hè. Vorig jaar, we hebben wel eens een keer een PC in de vreselijke Ryan hebben we het hoorn. Vorig jaar wie zelfs die blessure. En was het volgende kreeg voor de hele finale terug Jacob Wassenaar. Wat is er weer eigenlijk van het verhaal dat die Hoy toen zei het van door er maar een spuit in, want misschien is dit wel die allerlaatste PC? Nee, dat is net weer. Dat is net weer? Nee, ik heb er wel een spuit in halen, maar dat wie je van tevoren al bepaald, ja? Ja. Ik hield goed onder ziekje litten en het wie toen net duidelijk wat ik hier. En goed, maar een spuit, een pienstiller, inschouder, een zoek keertje kennen volgens de geleerden.
En dat hebben we toen die zoen van de hele finale gedaan. Maar ik hier eerst op zoveel les dat ik het nooit eerst om die heb. Maar heeft er wel eens besteld van misschien is dit wel de laatste keer dat ik op dit podium sta, hier op het Sjoekeloon, vorig jaar? Ja, dat was nog niet denken. Je gaat wel eens, denk ik, het twee vol eens wat in je hol om, maar dan maakt er heel gauw weer uit. Want dat je dat er vaak weer nooit denken, dat lukt inderdaad net. En ik wil er gewoon alles ontwaan om nog een paar hier op het Heesing foto te keertsen. Ja, toch stoot het wel eens, Jan? Jawel. Wij hebben zwaar en mami van Ringbos, maar hebben we daar wel gewoon. Hadden we even in de warmte in machine te waren. Dus hebben we mijn kind teken net missen. Dus dat is niet even die hoor jongens. Nou ja, dat zijn de pioniers van die skeersen. Dat zijn de dragers van de Joedaarse keersen. En dat kan je voortvalt, dan valt er heel wat voort. Ja. Wij komen wat mooie keersen. Ik kan genieten van inslag. Ik ben dan heel kritisch, maar ik kan bal van hem die er op zo'n hechte boppen slaat, dan is mijn dag goed. Dat is precies zoals mijn Tornado 12, dat is natuurlijk geweldig. Ik ben kritisch naar hem, maar ik vind hij doet geweldige dingen. En dat is precies hetzelfde met Daniel Liesinger. Saai baltjes boeten en saai zitbal. En hij had er wel, wat ik het zo gauw niet in de holle heb, wel 8 keer gewoon dat ze de bal kweersloen. Dus nooit wat fout van, dat is geweldig. En ja, wat zwart leeft hij dan? Het is het gevoel, denk ik altijd. Wil het of wil het net? Maar teken, van hoe zeer die het eigenlijk, dat Justermoorn, daar stappen zij dus met hun beiden in de koets, met Jacob Wassenaar. Wie is toch eigenlijk op dat moment? Ik ben even naar Matelle Valk geweest om een bakje koffie. Met Douwe Wieser, de voorzitter van Puur Passie, en mooie trainer Peter Talsma. Maar daar was toch net bij wezen? Ik heb nu nog een kregen van Johannes Wester. En ik heb keurig bij hem Wester om te zeggen dat ik daar net onwijzig wezen zou. Omdat ik net vind dat ik een vaardige woon heb. Sterker nog, dat ik alle mensen per se west van mijn gevoel van mijn hele leven. Maar vooral per se die keerst. En dus ik heb me net zo aanmelden. Ik zei dat ik iets voor die draaien man. En daar wil ik net bij wezen. En ik heb ze bij het zoeken aan passion in de koets. Ja, en eigenlijk, want het verhaal van deze PC is dan eigenlijk toch de winst. Met name de Trodij, ja, met je trein natuurlijk, is de overwinning van dit hier volle mooier in de wetenschap wat je weet wat er vorig jaar gebeurd is. Nou, zei die man, hem vader hier ik woon. Dat is ook een heel verhaal. Maar voor mij is dat een rot verhaal. En dit hier is voor mij, ja, en ik volg het aan Daniel natuurlijk een hele mooie overwinning. En daar valt alles weer op zijn plak. En sowieso ben ik heel blij dat ik een keertje ken. En nou, dat je dan zo'n hier hebt, maar zo'n bekroning als een PC. Ja, dan kent hij nog niet meer stikken. Nee, zeker niet. Nou, even een kwarte compilatie nog van de dag van Juster. Als de Martini-klok 8 uur slaan had, dan weten we dat dat de start van deze dag is. Zoals alle jaren zet de PC uiteindelijk de taspraak van de voorzitter. Voor het eerst in 162 jaar is die live op televisie. Dank u wel. Kitser Hans Wassenaar had de taspraak net zien. Nee, ik zie je net nog. Ik kan me niet schelen. Na de taspraak wordt het winnende parcours van Verliende Ier voor de allerlaatste keer door de oorskiennemende Hessel Bauma naar het Sjoekelon rieten. En hoe viel het nou, Bauma? Jouw allerlaatste ritje? Krijgen zoals de meesten met veilig hoe komen. Verder is niks. Het wordt alweer filmen door de Duitse televisie. Duitsland, het loon van bier en wast. Wat weten ze daar nou van Keertsen? Kaatsen, dat kent niemand in Duitsland. En dan kunnen we eindelijk los. En gelukkig zei Piet... Waanzin. Er zinnen er wel bij, maar ik een paar buien of buikers. Vooral in de maandtijd. In de midden het meest droegen waar. I've been thinking of sunshine. Wacht even. Wat zei de Piet? In de midden het meest droegen waar. Ja, nou, het mag niet zo zijn. Hier kon even een hel in de beelden. Ik denk, godverdorie. Gezellig onder zo'n paraplu eventjes maar voor bijpraten. De eerste favorieten die er op deze PC beginnen, dat is het parcours van Tjisse Steenstra. Een grutte verrassing. Vies dat het Bouke? Redelijk. Hans Wassenaar zit voor de allereerste keer in zijn keertscarrière in de finale. Sterker nog, hij had op de PC nog neer een prijs gepakt. En in de finale neemt hij het op tegen de allerbeste keertsers van de eeuw. En wat zei het Hansie? Zing er hoor. Oh, wacht even Hans. Wat zei je? Zing er hoor. Ja maar Hans, dit is het sterkste parcours eer. Ik kan me niet schelen. Oké, nou ja, dan gaan we er even noffelijk voor zitten. Maar al na 24 minuten zit het parcours van Hans maar 4-0 efter. Dit hier we toch net verwachten. Nou dan, Bouke. Maar nou, ik kan je maat dan. Eerst wel al daar eruit zien die man, ja? Hans neemt zijn maten nog 1 keer op sleeptouw. Is dit dan misschien de ommekeer? Je laat hem er al in. Nee, Getanne, Daniel en Teke zijn gewoon te sterk en winnen voor de derde keer de PC. Eer me Hans. Nee, dit is een kansloze missie.
Ja, kansloze missie, Jan. Hoe kan het eigenlijk dat PC-finales vaak afvallen? We verwachten je er te volle van. Ja, is dat het? Ja, dat is gewoon. De latten wordt zo heeglein. En het is in principe maar een gewone partij. Ik heb één keer een hele geweldige partij gezien. Daar komt net een PC rond te pas. Dat is de wedstrijd die minstens keer die door de Rijn naar Vreed verpleegd waar. Als ik het nog goed heb, Thomas of Vreed. En toen Kirsten Disman, Johan van der Meulen, Martin Veenstra. En ik denk, Volker van der Wij had die naar mij, dat wie de partij 4-0, 6-0. En er is Samman heb ik nooit achterin gezien. Hij wie formidabel en hij wie formidabel. En de rest wie ik formidabel. Johan van Meulen wie geweldig, Martin Veenstra wie geweldig. En Volker van der Wij wie geweldig. En toch, zij wonen, zij pakken elke slager wie het Sanliedse keert. Hij halen ze achteruit zijn shows en aflenen. Die mensen hebben de bal nooit weer zien. Dat wie de partij zag goed hebben, kan nooit weer zien. Nee, maar goed, maar de laatste jaren eigenlijk in de PC. We verwachten er altijd een heel soort van. En dat is het misschien ook wel een probleem. Maar van eerste klasplatoon, als die in de finale staat, ben je vaak uitblust. Het is Samadien, juist direct weer naar je liedje jaloer, dat je het in 4 weersten. Ja, maar dat leidt ook aan de kwaliteit van hen die testeert. Als je het maar 5 keer in de eerste winnen kan, dan doe je het net op 4 om 3 en 4 om 4. Dan doe je jezelf te kwaad. Je moet zo gauw mogelijk zijn als je bij de Arjen binnen. Want als het net bij de Arjen komt, de laatste 2 punten, ben de wichtigste van de hele dag. En die moet je zo gauw mogelijk zijn bij elkaar te halen. Want als dat even misleidt, krijg je de hele meute over die hinnen. En dan komen er onbekende krachten vrij. En dan mag je die 2 punten maar halen. En dan weer een dikke keertje bijboeten. Ja. Weer een dikke keertje krijgt mis. Maar dat zul je hem vast wezen, hè? Juist. Of het nou eens keer 4 weersten is of je zo gauw mogelijk. Hoe jij hoe beter. Ja, absoluut. Ja. Hey, want ze draaien natuurlijk al jaren mooi in de top, Jan. Plaats het een beetje even in perspectief. Ik bedoel, we hebben bij het Rien Sven Kramer, we hebben bij het Hutfietsen Eddy Merckx. Hoe goed ben jij nou? Als je dat nog even plaatsen. Als je dat plaatsen in de skiertnis die ik bijhouden heb van 1854, dan kan je gewoon zeggen, deze man die ben gewoon super, die ben geweldig. Zij keert ze nou een 4 heel hier en zij pakken 54 partijen. Als je daar even zien hoort, Johannes Brandt met zaken en Piet kwam tot 40. Pieter van Thun, André Kupers en Chris Wassenaar pakten er 40. Dan win je niet een kleine jongens. Dan is Gerry Dokken, Klaas Wier en Dirk Talsman. Saai je maken eerst maar iets onderbreken omdat Dirk ziek was. 33 overwinningen. Rutmer van der Meer, maar Jacob en Chris 28. Johan Akken, Germ maken een tunnel 24. En dan even van de meisjes had even op een kaart zetten, want anders gaat het zo rap. Nou ja, en dan hier is natuurlijk ik en dan Teerde, maar Its en Klaas Kukken, die kwamen tot 23. Peter Inje, Wiep van Wieren en Tunnel, ik 23. Maar kwart zijn, om kwart te gaan, zij stekken de 4 boven uit. Ja, want wat zij ook uniek maken, als je de week een goed parcours, Johan Akken, Germ maken Tunnel, je hebt 24 gewonnen. Maar de PC missen ze. Dat is het enigste parcours dat van de eerste 20 de PC mist. Dus er komt iets meer van te kijken. En dat zij dus in hun gearworking 4 keer de finale halen, het rijken winnen en in om onwaarschijnlijke reden verliezen. Ja, dat maakt het hun groot. Dat maakt het hun, en dat zie ik waarom in het klassement alle tijden van de PC. Gerrit Anne is de top. Ik kom hen op 20 punten. En als ik het bleed holen weet, Daniel maar 28 op de 8e plek. En daar zit teken hier punt achter. Van de best presterende PC-keertsers. Ja, en dan heeft allebei in de top nog. Ja, tussen man als Hotse Skuul en hoe heet het al? Teerde Sielstra. Piet Jetse Faber. Ja, Rijsman senior. Daar wist het hele listje te halen. Ja, dat maar daar steen je hem dus tussen. Ja, dat is mooi toch? Dat is toch amper te bevatten eigenlijk? Ja, nee, dat is hartstikke mooi. Maar goed, je maakt er even een zin en dan mag je er even van genieten. Maar aan het eind van je carrière zo wees en je gaat echt een beter omkeert om daar per se heen te komen. Je maakt mooi bij aan het eind van je carrière. Laat net een boekje op het nachtkastje en even wat sliepen je nog even. Nee, hoop ik net dat Safia komen. Mooi dan maar al. Hey, maar je kiest dus wel zeggen, ze steken de 4 boppen uit, maar critici zeggen dan weer de top bij het keersen is eigenlijk te snel. Dat is flauwekul, dat is appels met paren vergelijken. Ik het speeltje nog van de tijd dat had ze nog actief hier, dan had ze een heel goed keertje, maar dan moest dat speel net meer miljoenen daar vergelijken. Dat is helemaal verkeerd. Ik vind gewoon, er is ook evolutie in het keersen. En deze jongens die zijn zo goed en die trainen zo vol en die ken ik nou een beetje. En dat maakt het wel een groot verschil. Natuurlijk is vroeger ik in Prutsers, zaken praten. Nou, wie ik een held van mij. Had ze school wie een held, René Kuper, Arp Hiemstra. Maar deze man staan er nou. En als je zo heeg komt in het klassement van het PC-klassement, dan ken je wat meer dan een gemiddelde. Let is dit doen, want cijfers liegen nooit. Nee. En nou ja, één ding weten we zeker. Gaetanne kan in elk geval zeker één ding meer als alleen nog keertsen.
Want de man die kan een aardig potje zingen. ik hier hem al waskogen. We krijgen nog wat extra's, hè. Wat er juist de jong gebeurd is in Mantrum. Dat weet ik niet. Ben je hem de kleer van, man? Nou, kom maar op. Kom maar op. Goeiedag. Goeiedag. Hoi. Heren. Hier is het feest, jong? Hier is jouw feest. Oh ja, we hebben er wat zenuwachtig, hè, van zulke brande man die naast hem komen. Hè, dus dat, we hebben dat al net wend, no? Nee. Gert-Anne die wennet die nog krijgt. Ja. En dat zijn wel, dat zal wel gevaarlijk worden, hè, wat dat dan gaat, no? Ja. We moesten direct bier hellen en blom moesten zwaar enzovoort, no? Dus dat staat de handen. Heel dorp met een rapperoer. Heel dorp met een rapperoer. Dus de eerste 12 komen er onder, dus... Dus je bent al te wachten? Ja, wij zijn dus zo vlak mogelijk achter. We moeten de vlag nemen meteen, we moeten door. Oh, we moeten maar redden, we zijn heel afhangig. Dus je merkt je hem direct op als vrijwilliger is je toch een... De reden. Ja. Ja, we zullen er een feest van maken, vergeet aan. En nou, ze komen hier met bosjes. Ja, en we hebben maar eerlijk zeggen, elke punt die Gert Anne verkeerd zei, hebben wij jult. Dat is echt weer, ja. Zijn van dat die Gert Anne bij feest. En wij bij gek feestjes bouwen. Ja. PC, het is een mooie dag. PC, zong maar even mooi. Hier op de tribune, bij een zoekelon. Hoeveel is dit het? Twaalf. Hij ligt het al eens rustig. Maar dat is hier. De oude hoerkruk. Ja, als die keer weer om is, de oude hoerkruk, dat is wel een beetje is. De oude hoerkruk. Zou je dat nou in je man houden? Joehoe! Serieuze business. Stil op televisie. Hey, dan nog maar wat serieus, hè? Ja, als er nog wat drank in gaat, nou, dan krijg je dit. Nou ja, en dan zegt ik bedoel de rust zelden. En dan is dat maat bij je goed, dan mag je maar redden. Dan ben je blij, dan sloeg je dat goed op. Dus dan kennen we wat mooi. Maar hoe is dat voordat je moest een aparte vent aan die partout te spelen? Dat liep me heel dreig. Of zo'n figuur er wat bij te houden? Nou, zo'n mij moet je wel les horen. Maar daar heb je wat ouder, maar heel wat langer mooi. Dat lukt dus aardig. Ik denk dat wij de net weer niet net goed komt met hem. Maar hij kent al aardig steden horen in de hoofdklasse. En hij doet het best leuk. Maar in Gilt liep ik zo rustig, maar dat is dus maar schijn. Schijnbedriegt? Ja, er weer. Ja, 2 aan op 1 buik. Tuurlijk, jongen! Zo is het! Hup! Clear. Wist maar even vet, jongen, maar niet maat, want die hebben al aardig om, hè? Oh, nee. Nou al? Nee, ja. Deze nacht is alles waar de vader naar verwacht. Het is een nacht die normaal alleen in de film ziet. Moet maar Pina Hassers bij je hebben, C-café? Ik hoop het al. Ja, hè? Ja, absoluut. Tuurlijk. Deze jongen is van u en dan begint Wasdraalsen. En deze winnaars. Ik zoek nog steeds een mooie krans, maar dit keer mooi een pilsje in de Jongens, we gaan even feliciteren. Kom hier nog een keer weer. Ik wil eens even een boutje. Ja, sterk. Jongens, prachtige beelden, juist die iemand. Wie het nog let trouwens, uiteindelijk? Ik denk het wel, hè? Ik weet niet zo laat wie. Zo wist het net weer. Nee. Hey, jongens, ik wil nog één onderwerp even bij de kop houden. Want ja, gewoon de gretigheid eigenlijk. Want we zeggen het, ik zeg het ook vooral bij Dijen, eigenlijk bij je hem alle treien wel niet je hem uitstraalt tijdens de wedstrijd. En je bent eigenlijk toch wel sausje bij elkaar, hè? Hebben we het ook al horen. Van wie je hem gretiger als oors? Nou, weet ik net. Eerst wel omlopen tref je in de eerste klas bestuur.
Dan moet je gewoon je eigen ding doen. De bal met de perk in, en je moet de keertjes pakken, je moet gewoon eigenlijk een keertje tak komen. En dat dienen we. Daar kwamen we heel makkelijk trainen. En bij Bouke moest, bij Partij van Bouke moest de knop om. Er moest meer het seizoen zetten worden. En dat kon weg doen. Alhoewel, we kwamen wel met 2-0 achter. We dienen we mij in de eerste, maar alles kreeg hun kant uit. Maar goed, we hebben dan die camera's hè, en dan hebben we hem heel close. En dan voel je tegen. Ja, ik was er super bang van, joh. Je wil het eigenlijk net verliezen, hoor. Nee, natuurlijk niet. Nee, maar dus ten koste van alles. Hier staat het gevoel, echt Daniel, dat je hem gewoon ten koste van alles gewoon winnen voor meer dan oors. Ja, absoluut. Eerste de omloop voelde het volgens mij nog wel wat mooi. Hè? Maar we winnen wel focust, maar nog net zo gretig als hele finale. Daar hien we echt inderdaad naar Hartland blik wel genoeg. Naar elkaar. Nou, ik denk dat het was zo dat op dat is het wel weer om te zien. Ik denk dat het wel de honger naar het winnen is, dat bleef wel hard. En ik denk dat het mede te danken is aan hun trainer, Peter. Die hart is echt, die hart is echt super scherp en hele leuke trainingen. Er is net een training hetzelfde en analyseer dingen. Dat wil je gewoon, dan blijf je altijd bezig met het speeltje en om maar beter te winnen en gewoon echt om alles bollen te winnen. Ja. Hey, we zijn er haast doorheen, maar ik mat het vreetje. Er is 34, hoe lang is het nog terug? Zo lang mogelijk. Zo lang mogelijk? Ja. Oké. Teken? Ja, het hing het alles af van die blessure misschien? Of de schouder het hart ook wel een peri mooi. Peri mooi toch? Ja, zeker. Ja. En dat is het Nijhoes, dus er is druk bouwen met vitrinekost, denk ik, hè? Ja, met al die prijzen die komen. Ik denk ook bijna stap, ja. Dat was de stap, ja. Dus dat is gebeurd. Nee, ik denk dat ik nog wel een peri terug in. Oké, en Jan, dank voor die komst, voor die kundige analyse. En we kunnen kwart over zeggen, dit is het beste parcours van de historie. Absoluut. Daar hoeven we net over te twijfelen. Een lofzang. Ja. Heren, nogmaals, dank voor je komst. En ik zou zeggen, tak hem hier, want dan hebben we de 163e PC. Ontaan. Dag.